Yes, nieuw seizoen. Nieuw seizoen. Ah, heerlijk. Bij de vak gedaan. Het is de attraction control. Nou, ik zou hem niet op één zetten. Nou, de Mercedes die ga je niet over. Oké, ik volg de jullie. Ik deze achteraan. Jezus. Ik denk ik wel een keer, hè? Rij je in VR Blast? Ja. Lekker, man. Dat is wel heel gek met die banking hier, man. Ja, dat is een kut. Dat vind ik een moeder uit. Dat is een bug, man. Dat kan niet anders. Ja. Ik heb mijn hoofd kantelen hier. What's up, Lily? Ja, maar dat is goed. Vier man breed. Twee te klauwen, krijg gelijk hier, hè? Hij kan wel een stuk closer. Oh, ik heb hier bijna op die geen af. Dus kom op de ghost weg. Van je blast. Oh, oké, dat is goed. Ja, ik zit op jou, dus ik kan het nu wel spitten. Jezus, je machine is wel bootje. Ja, die hou je niet bij.
dirty air is sick, man, met deze auto's. Sorry, Snowy. Ja. Ik heb stond mee. Oeh, dat is heel dat is de eerste toen op de spa. Nou, zit het terug. Oh, shit. Waar een paar rare boven. En dat bevalt die Sido? Nu heel erg goed. Maar ik moet oppassen dat ik mijn duim niet breek, af, voor mijn gevoel. Dus ik moet even wennen aan het, hoe zwaar alles is. Ik heb natuurlijk gewoon alles op vol open staan. Alles mocht ook. Zee, ik denk dat ik straks mijn schouders goed ga voelen. Het is alleen maar lekker, joh. Nee, joh. Ik was er in twijfel om misschien die nacht 8 nanometer te pakken, maar ik denk dat nee, joh, heb je niet nodig. Is. Ah, vind je 8 nanometer goed, joh? Oh, sorry. Wat gebeurde er? Dit is echt. Ja, ik ben helemaal niet dirty air. Je wordt gewoon echt 50 meter eerder breed dan remmen. Ja, ja, dat heb ik ook gemerkt bij het oefenen, man. Ik heb 2. Maar volgens mij is dit geen evening. Nee, dat idee ook. Ik had de tijd gereset, zeg maar. Volgens mij is die. Of ik had iets gereset en volgens mij heeft hij alles gereset. Het is een halve seconde ineens wel heel veel hier. Hè? Malle Flappy, dankjewel voor een reset, jongen. 32 maanden. Zeker lekker, man. Dus met jou.
deze klas wel een stuk leuker dan een keer echt Tries. Ja? Ik vind het nog niet zo heel erg anders. Nee. Het is sneller. Ja, het kan misschien wel gewoon liggen dat ik nu een stuurtje heb. Ja, deze auto is voor de wel een stuk stabieler. Dat vind ik wel. Behalve op die gas gaan, vindt hij. Ja, ik moet van tevoren op een gegeven. Lekker op. Zo, ben ik gebuikt? Wat heeft die Mercedes gesnoven, joh? Mercedes voelt ergens even in de andere klas. Ja, ik wil het zeggen. Ja, dat is zelfs ook een keer, volgens mij. Het is een beetje de Verstappen van de Cheat Cars. De Red Bull van Leertoy. Het heeft alleen... een remweg van een landingsbaan, man. Dat ja, maar het is een deur hard gaat. Hij heeft de beste bandensluit thuis. Ook nog eens! Oh, dat... Oh, Jezus. Ja. Ik vroeg me al af, wat is het minpunt dan? Bochten. Hij is heel los achterin, dus snel kwijt. De hele tijd op eerste pas sector en daarna niet meer. Nou, 3-4 ronden achter elkaar, gewoon eerste sector paars. Ja, omdat die Mercedes daar niet snel is. Nou, dat zal wel zijn. De snelste ronde.
De tering, man. Wat snelheidsverschil. Ja, nog geen regen, jongens. De zon gaat wel onder. Nee, dit is een beste tijd gehad, ja. Nu al? Ja, het klopt. Ik heb thuis een oefening, kon ik 20 honden met de soft. Nou, denk ik nu op 60% zit, verbruik. Ja, alleen achter, voor gaat dat. Nee, ja, voor hoef je er niet naar te kijken. Het gaat echt om rechtsachter. Op de rembalans. Zelfs volledig in de slipstream rijdt die Mercedes gewoon van je weg. Ja, het is echt niet normaal, man. Ja. Ik zat echt, ja, ik denk dat die auto maar moeten bannen. Ja, volgende trek pakken we zo. Wat ben je? Iedereen trekt Mercedes. Ja. Maar weet je wat ook het kut is? Als je net buiten die slipstream valt, je kan gewoon niet korterbij komen op die rechte stukken. Jammer, Bess. Ja. Als je al valt, dan ga je terug in de kut. Oh. Oh, met die bank right up gehad. Ja. Ja, dat is zuur. Ik heb mijn hoofd al maar gewitten, maar ik heb niet meer waar ik zit. Steeds ook mijn strategie te schrijven. Ja, heel erg. Nee, maar gok je dat het snel aan bent hoor.
Oeh. Oeh, dat vonk toch flink. Dat zou wel toch uitleggen. Ja, die vonken zijn vet hoor, die GT-auto. Man, dankjewel voor de kisten. Die slipstream de hele tijd weg voor me. Ik slipstream niks hoor. Snorri Zippy. Ik lig vooraan, dus ik slipstream niks. Moet je uitwijken voor mij, chief, of niet? Nee, ik dacht ik ga je eruit remmen, maar je spijt te ver voor me, dus ik ging er gewoon klaar. Ja, en dan met die dirty air, jongen, je trekt helemaal naar die auto toe en dan ben je gewoon kwijt. Dat vind ik wel heel snel doen. Ja.
goeie avond jongens. Schade, Lucif. Nee, ik ben veel te zeven. Mijn focus is niet heel scherp. Die donkere wolken. Wat is dat gebeurd? Op de radar staat niks hoor. Nee? Een hele donkere wolk.
twee banden? Ja. We hebben wel echt kapot, hè? Ja, zeker. Matthijs rijdt achter mij. Gaan bij die kombocht is zo tricky. Ja, ja. Er zit een lullige hulp. Heel op, voorzichtig doen.
Waar wil je langs, Matthew? De middels te gaan hoor. Ik denk dat het recht stuk wordt. Hij heeft die Mercedes voor. Ja. Ah joh. Ik raakte hier toch niet of wel? Nee. Oh, ik wou zeggen. Ik wil ook laten op de rammen erover. Dan moet je voor een goede huis afkomen, wil je dat kunnen. Nee, echt lekker joh. Even delete, even terug. Hier, deze ik gewoon 2200 op 6 rijden. What the fuck? Zost? Ja, die Mercedes. Nee. De Mercedes wordt gewoon geband voor de volgende wedstrijd. De vier gaat nog even naar kijken naar die auto.
Bad Boy lekker, 0%. Bye. Ja, precies genoeg zo. Pas op, pas op, pas op, pas op. Kom maar aan. Dankjewel. Ik heb hele tank gebruikt. Ik heb tank. Gas ook even maken, doe ik dan. Snel screenshot dat één of een zo dit verhaal is deze week. Zo, die is goed gepit, Le Chief. Ja. Nou ja, niet op snelheid. Ah, kut. Koude wandjes. Thank you.
Ja. Aan die NSX zijn wel een stuk beter dan elkaar gewoon. Ja, toch? Wel vet race, hoor. Dat is gewoon lachen. Ja. Die downforce is alleen wel heel tricky dat je niet gewoon vol achterin rijdt. Ja, ik wou net zeggen, dat ik bij de oefenraces heb ik dat ook gemerkt. Veel meer dan bij GT3 in ieder geval. Of het is een update, maar... Ja. Ja, ik denk dat het gewoon meer downforce is, meer issues. Dag en nacht is wel tof zo, dat we starten gewoon in het licht en het finish als het helemaal donker. Ja, lijkt toch? Ik vind dat ook vet bij die 4 uur races die we doen. Dus tijd keer 6, dan heb je een volle 24 uur. Zou ik ze met deze bak wel eens willen zien doen, ja. Maar bizar dat hij dan ook zo goed op band is. Ja. Nou, we gaan ook Interlagos doen dit seizoen, dacht ik. Yep. Dus daar... Ja, ik weet niet wat je laatste is. Panorama pak ik nu een uur wel. Elke stukken. En Suzuka is op zich ook wel eentje, hoor. Ja, we hebben wel weer lange stukken. Ja, dat doen we wel. Dicht langs een muurtje. Nu. Thanks. Ik heb liever dat je het overdreven doet dan een smashje. Ik ben nog even dat ik wacht even naar de dichtlijn. Dat smash ik naar de hoofdpunt op zijn bed. Thank you.
Als je dat muurtje raakt, dan heb je echt alle stoten los. Ja, zonder boer, want hij is wel echt heel snel altijd. Dat zelfs als je een kleine gap hebt, dat als je niet uit de slipstream bent, dan kan je gewoon niet bij iemand wegrijden. Nee, dat is moeilijk. Zie. Ja, zag een momentje. Ik ging heen, was nog te snel van. Zedeloos. Jezus. Als op een stilstaan.
Dankjewel voor die sub, ik kan niet zien wie je bent, maar dankjewel. Gewoon even kijken. Ik doe het voor fans. Van Binsbergen, ja. Lekker. Met de gift sipje van Bert. Gras aan de rechterkant daar, dat zit heet het glitch in mijn scherm. Ja, dat heb ik ook. 'S Nachts is het nog duidelijker dan overdag, maar. Ik zag hem niet. Net. Het was een heel klein beetje lek bij mij, dat hij net een paar meter naar achter kwam. Dus ik probeerde hem eigenlijk te ontwijken om niet. Dat wordt wel gewaardeerd. Beetje lullig naar 38 om het zo lang. Je merkt wel dat de baan koud is. Je moet ook niet uitstappen. Ja, hé. Dankjewel. Kut. Ik heb niet gestuurd. Ik zit bewust mee bezig om het niet nog een keer te doen. Shit, wat een run. Het kan net niet onderdoor. Ja, dat heb ik de halve race geprobeerd. Ja, Mercedes zit ook op een seconde, dus komt er ook aan. Lijp, hè? Die gaat nog voor het podium. Ja. 30 seconden achter Matthias, hè? Godverdomme. Ik moet naar mijn fuel zitten kijken.
Buitenkant, buitenkant. Hey, hey. Ah, jongen. Ja, kutzooi. Tigers, helemaal aan het wind. Jongen, dat kon niet. Ja, ik kwam, toen ik over de laatste ronde, toen zei hij van hem nog 1.1 fuel. Toen zei van oeh. Ja, ik heb ook een eigenlijk. Dus dit aan het hier. Thanks. Ja, gefeliciteerd. Ja, heel veel zin, man. Wat een race. Dus, Koos, ik zag je niet komen, man. Ik dacht dat hij verder zat. Ja, kan gebeuren.